Hallo jongens en meisjes, ik wil vandaag even jullie uitleggen hoe wij in het Frans vragen kunnen stellen. Nou, we zullen zien dat er verschillende mogelijkheden zijn. En de eerste mogelijkheid die wij gaan kijken, dat zijn vragen die we kunnen stellen zonder vraagwoorden. Nou, zoals wij zien in onze stencil hebben wij zonder vraagwoorden 3 verschillende manieren die we kunnen gebruiken om een vraag te kunnen stellen. De intonatie, de est-ce manier en de inversie. Nou, we gaan even kijken wat dat dan inhoudt. De intonatie heeft te maken met de manier hoe je de zin leest. Dat is te maken met de toon van een zin. Als je een vraag stelt, gaat meestal je stem omhoog aan het eind van de zin. En dat merken wij als we het dus zeggen. En schriftelijk zien we dat een vraagteken komt. Als ik de volgende zinnen moet lezen, nou de eerste zin is geen vraag, dus mijn toon blijft toch gewoon hetzelfde toon. Je mange des pommes, zeg ik dan. Je mange des pommes. En de volgende zin is hetzelfde als de eerste zin, maar hier hebben we een vraagteken. En dat betekent dat als ik die ga lezen, dan gaat mijn stem omhoog. Je mange des pommes, zeg ik dan. Je mange des pommes. Je stem gaat dan omhoog. Nou, in ieder geval wat betreft de intonatie, schriftelijk zie je alleen dus een vraagteken die verschijnt. Er is geen verschil in die zin, dus de volgorde van de zin blijft hetzelfde. Alleen een vraagteken is erbij gezet. Daarna gaan we door naar de tweede manier. De tweede manier noemen we de est-ce manier. Est-ce is een woord die wordt gebruikt om een vraag te stellen. Die bestaat niet in het Nederlands, die heeft dus ook geen betekenis. Maar die wordt in het Frans gebruikt, die zet je gewoon aan het begin van een zin om een zin vragen te maken. Bijvoorbeeld, als ik een zin heb, je mange des pommes, ik eet appels. En vraag ik jullie om deze zin vragen te maken met de est-ce manier, dan hoef je alleen die est-ce daarvoor te zetten. Plus een vraagteken aan het eind van de zin. Est-ce je mange des pommes? Est-ce je mange des pommes? Zeg ik dan. En de vertaling is, eet ik appels? Die est-ce vertaal je dus niet. Bij de tweede voorbeeld, il regarde la télé, die zal ik even vragen maken met behulp van est-ce. Dus ik zet die est-ce net daarvoor. Ik merk hier wel dat de e van est-ce is verdwenen. Dat is een apostrof geworden in verband met de klinkerbotsing. Dus denk eraan tijdens de toets, als je de est-ce manier gebruikt en wordt vervolgd door een klinker, dan verander je die e van de laatste e van est-ce door een apostrof. Est-ce qu'il regarde la télé? Kijkt hij tv. En de derde en laatste manier die wij gebruiken om een vraag te stellen zonder vraagwoord is de inversie. Inversie betekent in het Frans omdraaien, van plaats veranderen. Nou, wat gaan wij doen? We gaan het onderwerp en het werkwoord van plaats laten veranderen. Dus op de eerste plaats komt dan het werkwoord en wordt vervolgd door het onderwerp. Let op, de inversie is alleen mogelijk als het onderwerp een van de volgende is. Dus je, tu, il, elle, on, ce, nous, vous, il, meervoud, elle, meervoud. Heb je een ander onderwerp? Nathalie, Mark, Stefan, zijn dat onderwerp? Dan is de inversie niet mogelijk. Behalve als je die gaat vervangen door een il of een elle. Nou, we gaan even kijken naar de voorbeelden. De eerste zin, nous parlons français, is een gewone zin, we praten Frans. En vraag ik dan jullie om die vragen te maken met behulp van de inversie. Dat betekent dat ik van jullie verwacht dat je weet dat je het werkwoord en het onderwerp van plaats gaat veranderen. Parlons-nous français? Parlons-nous français, moet ik dan zeggen met de vraagteken erachter. Vanaf het moment dat je het werkwoord en het onderwerp van plaats verandert, zet je tussen die twee een streepje. Dat noemen wij een trait d'union. De volgende voorbeeld, il regarde le DVD de Peter Pan. Ze kijken naar de DVD van Peter Pan. Ik ga de plaats van het werkwoord en het onderwerp veranderen. Regarde-t-il le DVD de Peter Pan?
En tussen die werkwoord en het onderwerp zie ik dat er een streepje is verschenen. En bij de laatste voorbeeld zien wij Marie parle français. Nou, hier moeten jullie wel aan denken dat de inversie was alleen mogelijk als het onderwerp een van de bovengenoemde persoonvoornaamwoord zijn. En dus kan ik zeggen van de inversie is niet mogelijk, omdat het onderwerp Marie is. En ik had geleerd dat de inversie is alleen mogelijk als we een van de volgende onderwerpen hebben. Dus die je, die tu, il, elle, on, ze, nous, vous, il en elle. Is. Dat betekent, we hebben 2 opties. In de toets kun je zeggen van, nou, de inversie is niet mogelijk, omdat het onderwerp Marie is. En dat kan dus dan niet. Of we kunnen wel zeggen, en we zien het hier verder. Wij gaan Marie door elle vervangen. En dan kunnen wij het wel doen. En dan wordt het parle elle français. Nou, die T-apostrof ga ik zo onderaan uitleggen waarom die wordt toegevoegd. Dat is dus de inversie. Nou, we hebben dus net de 3 mogelijkheden gezien. Wat belangrijk is dat jullie eigenlijk onthouden wat houdt elke manier in. Dus intonatie, een vraagteken erachter zetten. Est-ce que, die zet ik gewoon aan het begin van de zin en zet ik een vraagteken achter de zin. En de inversie, ik vervang de plaats van het werkwoord en het onderwerp. Maar bij de inversie gaan we hier zien, er zijn 3 regels waar ik aan me moet houden als ik de inversie ga gebruiken. De regel 1 was het onderwerp. Ik moet 1 van deze onderwerpen hebben. Andere onderwerpen worden niet toegestaan. Bij tweede, de regel, is als ik de inversie ga doen, moet ik niet vergeten om een streepje, trait d'union noemen we dat, tussen het werkwoord en het onderwerp te schrijven. En bij de regel 3, en dat was die T bovenaan die ik wilde nog uitleggen, als bij een inversie het werkwoord op een klinker eindigt en dat het onderwerp met een klinker begint, dat betekent dat we een klinkerbotsing hebben, dan schrijf ik een streepje T-apostrof tussen het werkwoord en het onderwerp. Dan kunnen we hier een paar voorbeelden zien. Elle mange des pommes. Als ik die mange en elle van plaats gaat veranderen, die elle en mange van plaats van veranderen, dan zien we dat het werkwoord eindigt met een klinker en het onderwerp eindigt met een klinker. Dan hebben wij een klinkerbotsing. Nou, om het goed te kunnen uitspreken, hebben de Fransen dus gekozen om een T-apostrof tussen die 2 te zetten. Dus denk eraan, het is belangrijk, dat kost gewoon punten tijdens de toets. T-apostrof zetten als jij de inversie gebruikt en dat een klinkerbotsing ontstaat. Volgende voorbeeld hebben wij nog steeds dezelfde situatie. We hebben een klinkerbotsing tussen écoute en il. Dan zeg ik écoute-t-il la radio. Dat is dan makkelijker voor de Fransen om uit te spreken. En de laatste is dan aime-t-on les vacances. Dus het zijn 3 belangrijke regels die je aan moet denken als je de inversie gaat gebruiken. Het onderwerp, die streepje tussen het werkwoord en het onderwerp. En heb je een klinkerbotsing, dan wordt het geen streepje meer, maar een T-apostrof. Nou, dat waren de 3 manieren die wij gebruiken om een vraag te stellen zonder vraagwoorden. In mijn volgende video kunnen jullie het vervolg van deze stencil bekijken. En dat is dan een vraag stellen met vraagwoorden. Op welke manier doen wij dat?